Hallo Gaming SB. Klussen kan leuk zijn. Als je met een paar man bent, maar soms wil je gewoon klaar zijn. Ja, nee, ik denk dat klussen inderdaad ook echt wel leuk kan zijn. Alleen, het is niet helemaal mijn ding. Dus dan moet je het leuk maken door met leuke mensen te doen. Ik weet niet of Jordi dat doet. Ik hoor dat Jordi dat niet doet. Nee. Als je een stabiele romp wil hebben van hardcore of zilver, dan zou je eigenlijk al Sacred Gold en Storm Silver moeten doen. Of je moet een Japanse hebben. Die werkte bij mij vroeger op de DS wel altijd. Ik bedoel, ik had een Japanse cartridge. Ja, nou weet je, ik heb een tip van Paddy gekregen. Dus ik heb nu eventjes een nieuwe save al aangemaakt. Dan weet ik sowieso dat iedereen shiny zou kunnen zijn in theorie. In praktijk zul je zien dat ik nog een shiny Cyndaquil krijg. Many months later. Oké, okay, ik ben verkocht. Oh, nee! Nee! Ik zag hem. Ik word echt... Hoe word ik zo hard gepest altijd? Wat is dit? Weer een Cyndaquil. Godverdomme. Dit meen je, weer een Cyndaquil. Okay, we're going to get... Ik kan wel iets meer speeden. Get high? I wish. Daar word je nog moeier van, dus laten we dat maar niet doen. Maar volgende, het is weer Toto. Ja, Nando. Ik weet dat je het in de app vraagt en dat je niet bent. Maar als je dit terugziet, ik weet niet of je dit terug gaat kijken, maar als je dit terugziet, ja. Je weet het waarschijnlijk eerder via app. Bijna op ons, ja precies. Oké. Okay. Weet dat ik een heel lange tijd niet meer uit ben gegeven, wat betekent bijna op odds als ik de vraag stel, hoe gaat het met je? Hey, just to be sure. Vier just keer in een row is wel dat het een beetje sussy begint te worden, zeg maar. Dat je zou zeggen, ik zag hem venten. De afmetingen lijken volgens mij wel een beetje raar. Weet je dat meting een Engels neemwoord is? Wat? Ja, dat wist ik. Ik ben dus Engels pro-ing. Ik hoorde Paddy al. Het is weer zo ver. Oh, hij gaf me gewoon informatie door die ik al wist. Je hoeft hem niet meteen voor te haten, weet je. Ik waardeer het hoor, Milan. Ik waardeer het ondanks dat ik het al wist. Ja, ik dacht, dat moet je gewoon even benoemen. Dat moet je zeker benoemen. En dat is dan weer een benaming. En dat is dan weer een Engels leenwoord. Het houdt niet op. Niet vanzelf. Oké. Nu moeten we weer terug naar Cyndaquil. Nee. No, God, please, no. No. No! No! Nee, ik wil Dodonel. Nee. Nou heb je het gejinxed. Ja, nu ben ik fucked. Normale mensen. Ja, ik ga met mijn vriendin leuke dingen doen. Hart wordt hartstikke gezellig. Paddy. Ja, ik kan niet streamen, want mijn vriendin is er. Ja, echt hè. Wat een man. Het is een apart figuur, maar wel een leuk apart figuur soms. Hij wordt leuk als hij weer verdomme verder gaat met die hardcore. Ja, succes. Soms, ik wist dat hij daarover zou gaan vallen. Ik wist het. Nu zegt hij, oh, ik word gepest, niet leuk. Godverdamme. Net zoals die shiny Cyndaquil. Maar ik heb hem wel een aantal keer gezien. Is ook niet heel mooi. Ik heb mooiere shinies gezien in de wereld. Amparos. Ja, die heeft ook wel een mooie shiny hoor, ja. Die is zo pinky in the brain, is die. En de Animania. Ja, we die koffie pesten. Oh! Nee! Wat? Dat meen je. Dat is een grap. Hij is niet meer te nee! Vragen. What the fuck? Ik zie trouwens dat de layout niet klopt met de... met de shiny Stuff Encounters! Oké, door naar shiny Totendal trouwens, jongens. In Heart Gold is vast één persoon die dat wel heeft meegemaakt. Dat ze alle twee shiny waren. Als één van die twee zinnen curl is, dan vind ik het prima. Dan heb ik sowieso nog een ander, namelijk. Ja. Dan krijgt hij nou de zinnen curl Chikorita shiny tegelijk. Nee, Totendal en Chikorita. Dan zou ik heel erg lachen, want dan moet hij kiezen. Dan kies ik Totendal. Maar dat zou heel veel pijn doen in dat hartje van me. In dat fragiele hartje, hè? Ik heb zo'n fragiel hartje. Ja, dat klopt. Ja, jij hebt hem al een keer gebroken, dus... Wow. Harten. Ik kijk iedere dag freaking Funda.
Soms denk je bij jezelf van, wacht even. Ah, dat is een mooie woning. Hoe duur? Mm. Ah ja, 4,5 ton. Oké, okay, wanneer is de eerstvolgende lotto? Ja. Yeah. En daar komt dan ook nog kansspelbelasting overheen, hè? Dus pas op. Mm. Moet je ook niet meteen rijk meenemen. Ander, ik neem tatoeage en ik verf mijn haar. Ik heb lang haar. Ik luister naar schreeuwende muziek. Het gaat niet goed met mij. Ja, nee, je bent niet meer te redden. Nee, precies. Nou, I call hacks. Dat jij nou zo primitief aan hacks gaat beginnen? Nee. Echt, hè? Je hebt één keer een shiny redelijk snel en meteen... Oh, hacks, kaartje. Nou, oké, dat zei je nog net niet, maar... Nee, ik hoorde het je wel bijna zeggen. Nee, nee, want ik weet, neem alleen het venster van... De Desmumee 0.9.11 keer 4. Wat? Ben jij het gewoon aan het emuleren, Sander? Ik bedoel, ik neem... Ben jij aan het piraterijen? Oh, Nintendo, ga me niet haten, please. Nee, ik bedoel, ik ben want gewoon... Want je muis staat ook in beeld. Nee, ik neem gewoon van mijn DS, heb ik zo'n capture card. En dat programmaatje dat het, zeg maar, opneemt, die heet Desmumee 0.9.11 keer 64. Dus dat is official, hè, want die 64 is van Nintendo. Blijf ik wel humor vinden. Ja, ik ben bij mijn vriendin. Ja, wat heb je... Ik heb mijn DS met hem al bij me. Oké, wat doe je dan bij je vriendin? Ja, ik ga een stream kijken bij een Sander. Ja. Hey, gotta have priorities, man. Gotta have priorities. Mm-hmm. Ik weet niet of ik deze dubbel tel, maar shit happens. Of zoals ze in het Duits zeggen, scheiß passiert. Of zoals ze in het Engels zeggen, pooping gebeurding. Ook gewoon level 71 torraket, jezus. Hey, mag het? Mag het? Holding the grudge too much, maybe? Mag het, alsjeblieft, mag het? Nee, leef die pork om maar in. A day to remember, miracle. Ach, day to remember. Dat is een van, dat is eigenlijk waardoor ik into emo ben gegaan. En toen ging het alleen nog maar downhill. Maar ik voel hem aankomen vandaag. Several bad puns later. Oh, ja! Ja! Yes! Ja, yeah, we got him, baby! Come on, mijn kat vindt me nu heel eng, maar dat maakt eventjes niet uit. Kat, ik heb een shiny, oké? Okay? Niet zo gemeen doen. Hier, ga maar wat eten dan. Zo. Hij heeft hem, ja! Heel ziek. The Devil Wears Prada, cancer. Yo, wil je niet schelden met... Nee, just kidding. Mag ik een shout-out naar Shiny Poipel? Shout-out naar Shiny Poipel. Kaboomie. Ja, kijk, je snapt hem. Lekkerie. Ik haat echt dat adblocker niet werkt op Twitch. Als zo'n balkie is, over het beeld, zeg maar, zo'n overlay, prima. Dat slik ik dan wel. Calm me slik maar, ja. Burn, baby, burn. Disco Inferno. Deze kan ik afzetten, want ik heb hem en gesaved, hearting en geanderst. Ik weet niet dat hij hem geanderst heeft, Barry. Ik heb hem gewoon geanderst, oké? Okay? Mag dat, alsjeblieft? Geanderst. Dan wil ik jullie bedanken voor het kijken. Vonden jullie dit nou leuk? Kom dan de volgende keer terug, zo niet. Tuif, waarom? En dan zie ik jullie bij een gloednieuwe stream de volgende keer. Laters!